wasdag. Van me. Oh, wat is mijn schatje toch mager geworden? Alle mensen moeten weten dat je als je hebt geplast en ook altijd voor het eten allebei je handjes wast. Regelmatig moet je kleren wassen in het wasmachine. Hygiëne kan je leren en staat schoon ook bovendien. Was je handjes, poets je tandjes, spoel je mond, want zo blijf je fris en vrolijk en gezond. Was je handjes, poets je tandjes, spoel je mond, want zo blijf je fris en vrolijk en gezond. Elke avond in de toppen, lekker spetteren in het sop. Lekker poetsen, lekker schrobben, daar knapt iedereen van op. Met wat zeep en met wat water ruik je altijd lekker fris. En zo zorg je dat je later zo gezond blijft als een vis. Was je handjes, poets je tandjes, spoel je mond. Want zo blijf je fris en vrolijk en gezond. Was je handjes, poets je tandjes, spoel je mond. Want zo blijf je fris en vrolijk en gezond. Was je handjes, poets
poets je tandje, spoel je mond. Want zo blijf je fris en vrolijk en gezond. Was je handjes, poets je tandje, spoel je mond. Want zo blijf je fris en vrolijk en gezond. Ben ik geen mama meer? Maar hoe zit het dan met al mijn nieuwe kleren? We vergeten helemaal mijn nieuwe kleren! Het zoete leven. Oh,
als je maar poetst. Lente voor Beer. Grommen.
Soms dan moet je even slikken. Soms dan kijk je op je neus. Ze lijkt me eigenlijk lief. Soms moet je je wonden likken. Ware liefde maar niet heus. Ja, daar kun je over treuren. Maar daar heb je vrienden voor. Zij weten je weer op te beuren. Zij slepen je erdoor. Laat de lente met je spelen. Proef de vriendschap met je hart. Ieder bospad kun je delen. Elke dag een nieuwe start. Laat je elke keer weer raken. Door de vriendschap die je bindt. Samen kun je alles maken. Samen blij zijn als een kind. Samen kun je alles maken. Samen blij zijn als een kind. Wordt snel weer beter. Beer, je bent toch niet ziek, of wel? Dan zal ik je dokter zijn. Het is maar goed dat ik langskwam. Ik weet precies hoe ik je moet genezen. Goed, lieve beer. Ik ga je even onderzoeken. Oké. Dat is niet zo goed. Dus dat is het probleem. Ja, dit is een heel moeilijk geval. Het enige dat je kan genezen is... voldoende bedrust. Ga direct liggen, beer, en rust. Eerst maar eens een lekker kopje thee met frambozen. Medicijnen moeten altijd heel zoet smaken. Hier. Dank je. Ja. Oké, ik zal je weer onderzoeken.
Alsjeblieft. Live vanuit het grootste voetbalstadion van het land. De laatste wedstrijd van het seizoen gaat beginnen. Dit wordt een beslissende duel. De spelers komen het veld op en we hebben nog maar een paar... Is die waarbij je in een makkelijke stoel zit. Ontspan je en haal rustig adem. Of neem een kopje warme kruidenthee. Probeer niet te veel na te denken. Wat ook heel goed is, is een lekker warm bad. Doe wat ademhalingsoefeningen in bad. Adem diep door je neus met je mond dicht en zak dan tot aan je kin in het water en adem langzaam uit door je neus. Maar bedenk dat geen van die oefeningen een tovermiddel is om van je zorgen af te komen. Veel plezier dan! Uitputting kan je leven behoorlijk vergallen. Probeer je stress de baas te worden en zorg dat je ook rust krijgt. Je vier! Oei! Wandelen in het bos? En de wolf dan?
Je bent gekomen. Goed, goed, goed. Waar hebben alle tekenfilms zich toch verstopt? Het is hoog tijd voor een onderzoek. Ah, 1, 2, 3, 4, 5 vooruit. We zoeken een leuk filmpje uit. Ik druk nu op deze knop. Masha en de beer, kom op. Zo makkelijk is het dus. Vooruit, probeer zelf maar.